Waar zijn we toch mee bezig? En noemen dit nog leven? Nog hele dagen moet werken en zwoegen voor het nippertje te overleven. Fret het niet aan ons geweten, nou we weten dat gezin op het einde van de maand niet eens genoeg geld meer voelt te eten. Alles wordt hierder, maar de loon zijn niet gestegen. De rijken worden rikker en niemand doet er ze tegen. Grote industrieën draaien miljarden en ze draineren de werkende mensen plekken van weer te investeren. Het is te gek, ik zie beschamd dat je in de plekken. We zullen iedereen zijn basisbehoeftes moeten verstrekken nou het kan. En het is echt overduidelijk dat het kunt. Het is er dat bepaalde groepen andere groepen niks kunnen. En het wordt nog gekker als je ze zander dan tekorten. Zie je direct bestempeld als complotdenker. Met legaal voor zijn neuzen te beuren te openbaren. Niet achter gesloten deuren, maar dat zijn deuren stonden koorden. Die een spel manipuleren, dat blijven we het negeren. Hoe is het mogelijk dat we door piraten laten regeren? Politiekers laten liever gebeurde mensen creperen. In plekken van toe te geven, dat we reorganiseren. Ik zie juist een verarming in de steden. Meisjes in benauwd winters de verwarming aan te stenen. In de vrees dat ze de rekening niet eens zo kunnen betalen. En het heks van nul, blijkbaar is dat het nieuwe normaal. Arme wereld, is dit wat hij geworden zit? Ik ben benauwd geworden voor wat hij gemorgen zit. Kunt me niet voorstellen wat de nieuwe normaal zin. Dat blijft evolueren en de hoofd verdwijnt de oplossing. Arme wereld, is dit wat hij geworden zit? Ik ben benauwd geworden voor wat hij gemorgen zit. Kunt me niet voorstellen wat de nieuwe normaal zin. Dat blijft evolueren en de hoofd verdwijnt de oplossing. Ze vliegen in privétjes aan de reis. Zij zijn dus voor elke lege portefeuille en overvullen klussies. Ze cruisen in Ferraris aan de reis. Just te blaren op de voet en een beetje geld over voeten kunt sparen. Er liggen miljarden te rotten in grote banken. Maar de meerderheid met momenten 6 euro's te frank. Zoveel mensen die in onze maatschappij onderbetaald zijn. 6 zwartjes uit mijn nummer, sommigen 6 zijn maaltijd. We maken alleen een brand, er is zoveel in de wereld. Maar de verdeling ervan is chef het raam. Er niet eens aan pijzen, want het maakt me hele zot. Juist op in de hoop dat we er leven in de complot. Want er geen complot is, kunt maar juist te concluderen dat de staat van onze wereld waarin dat we ons begeven wordt beschouwd als een normale zaak. Maar dat is verschrikkelijk, iedere seconde wordt deze maatschappij onverschilliger. Arme wereld, die heeft zoveel te bieden, terwijl dat ze de meeste van je oplossing verbieden. Ik zie als een natuurlijke producten demoniseren. En de media is doelbewust mensen aan profileren. Arme ouders, je hebt zoveel te geven, maar je mist de vrije tijd en de middelen voor te floreren. Je moet zwoegen voor tenminste het minimum te doneren aan je kinderen. Zes soms lijkt het dat je zelden kan celebreren. Arme tieners, je hebt zoveel te slijpen. Propaganda zorgt dat je naar het onmogelijke wil mijten. Er is kilo's druk voor je te gedragen volgens verwachting. Maar je ware wijze wel neemt er zelden de twien in achting. Arme ree, je hebt zoveel te leren dat je geluk moet delen met anderen. Dat je wilt dat het vermeerdert, dat hetgene dan op boven had ik gewoon moeten dan de rekening moet doen of dat je de rekening moet betalen. Arme wereld, is dit wat hij geworden zit? Ik ben benauwd geworden voor wat hij gemorgen zit. Kunt me niet voorstellen wat de nieuwe normaal zin. Dat blijft evolueren en de hoofd verdwijnt de oplossing. Arme wereld, is dit wat hij geworden zit? Ik ben benauwd geworden voor wat hij gemorgen zit. Kunt me niet voorstellen wat de nieuwe normaal zin. Dat blijft evolueren en de hoofd verdwijnt de oplossing. Evidently, they want eventually.